Ja, je zou wel denken, ben je nu al thuis? Nou, ik ben nog steeds thuis. Want daar was ik al mee bezig. Ja, en dit is mijn eerste steentje die ik vind. Hele goedemorgen allemaal, welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Roderick en Karin, Karin en Roderick, ja dat zijn wij. Het is vandaag alweer dinsdag 30 maart 2021 en zoals je wellicht kan zien op deze klok is het nog maar 7 uur, maar dat klopt niet, het is 8 uur. En ik ga nu lekker lopen met Lady, want om 9:15 staat mijn begeleidster Debbie voor mijn neus om samen met mij naar de locatie te gaan waar ik bloed kan prikken. Dus ik wens jullie heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. Goedemorgen mijn meisje, ga mee, kom, loop even als je het doen. Kom, deze kant op, kom. Oh, je wilt die kant op, ja, nou kom dan, kom maar. Kom maar, je wilt deze kant op, kom maar. Het is lekker weer, mag niet klagen. En Roderick heeft een hele lange dienst. Want die moest om 7 uur beginnen, dus om 6:45 aanwezig te zijn. En hij moet tot vanavond 7 uur werken. Dus ja, het is even niet anders. Maar dus jullie hebben dat vandaag met mij te doen. Ook niet erg, toch? Nee. Het is leuk, gezellig. En zullen jullie waarschijnlijk zowat helemaal niet zien vandaag. En ik ga mijn zonnebril op mijn rok zetten. Dat is beter. Kan ik tenminste jullie wel goed aankijken. Kijk, en als het zonnetje weg is, kan ik hem weer afdoen. Maar Roderick, die zullen jullie waarschijnlijk niet zien. Want vanavond even om 7 uur dat hij de dames gaat ophalen. En dan naar huis om te gaan slapen. En dan morgen tot en met volgende week. Zondag is hij vrij. Ja. Yeah. Anderhalve week. Mag ook wel eens een keer. Het is alleen maar aan het werk, die lieve man van me. Toen stond ik dus te wachten op mijn begeleidster Debbie buiten. Ik heb deze ding mee. Ik snap ook niet helemaal waarom, maar om bloed te gaan prikken. Maar dan sta je toch gewoon verscheurd. Vind ik. Maar ja, wie ben ik? En ik vind alles even, mam, nou ja, niet en niet prima, maar oké. Okay. We gaan het gewoon even afwachten. En ik wacht gewoon lekker even op Debbie. En dan gaan we het lekker zien. En nou ja, Roderick, wat ik al zei, die moet werken tot van 7 tot 7 vanavond. En morgen is hij lekker vrij. Ja, je zou wel denken, ben je nu al thuis? Nou, ik ben nog steeds thuis. Ik een beetje door de war. Ik denk, nou, Debbie die komt mij om 9:15 halen. Nee, ik had niet goed gekeken. 9:15. Dus het is nu nog maar net 9:10. Stond ik dus net al buiten te wachten. Ik al, waarom is het er nog niet? Waarom is het er nog niet? Als ik ga kijken op de app. Ik sta om 9:45 buiten hoor. 9:45? Welke tijd is het nu? Het is 8:45. Ja, dat is een uur te vroeg, Karin. Dus ja, ook weer wat. Dus nou is het nog ruim 20 minuten even kijken. 20 minuten, zeg ik dat goed? Het is nou bijna 10:00. Dus 15:20, 15:30. Dus ongeveer nog 35 minuten wachten en dan is Debbie er wel. En dan ga ik bloed prikken met zo'n rare masker op. Maar ja, het is niet anders. Dit is toch cute. Hoe dit erbij ligt. Ik zit dus lekker op locatie, lekker in het zonnetje. Ja. Ik heb deze belachelijke ding mee. En ik ga zo meteen, we zijn sowieso 30 minuten te vroeg. Want het is nu, 25 minuten te vroeg. Want het is nu bijna 9:55. Dus we gaan het lekker even afwachten. We gaan nu even lekker genieten van de zon. Daar was ik al mee bezig.
situatie. En mag de buis ontspannen. En de laatste. Kijk, dat gaat hard. Te laat. Het is heerlijk om even weer lekker te lopen. Dus als je kan merken, dan loop ik met één daar. En één die staat daar. Dus ja. Lekker. Hé meisjes. Nou, ik ga lekker lopen. Ik ga hun even aandacht geven. Ja, ik ga lekker even met ze lopen. Ja, en dit is mijn eerste steentje die ik vind. Ja. Maar er staat inderdaad niks op. Dat is jammer. Ja, dankjewel. Toen was ik nat. Maar ik neem hem wel mee, daar niet van. Dit is mijn eerste steentje. Ik ga de twee dames weer lekker naar huis toe brengen bij Ro. En dan vind ik het helemaal gescheten. Zonnetje schijnt. Daar mag ik niet over klagen. Lekkere dames. Ja. Het is ook zo lekker weer vandaag. Heerlijk. Ja, nou, zoals je wel kan zien aan mijn ogen. Kak ik gewoon even in. Dus ik ga eventjes lekker eventjes op bed hangen. Liggen misschien nog eventjes een tukkie doen. Ik ga sowieso mijn wekker zetten voor over een uurtje, anderhalf uurtje. Het is nu 2:30, dus 2:30, 3:00 ongeveer, 3:30. Dan zien jullie mij zo meteen alweer. Toen was het alweer bijna 6:00 op de klok. Dus het heeft even iets langer geduurd, even liggen. Maar ik kreeg, want ik had even wat drinken gepakt uit de koelkast. Even gewoon oranje siroop. Ja, daar zit gewoon weer even andere suikers in dan dat ik ben gewend afgelopen winter. Dus daar kreeg ik even een behoorlijke dumping van. Dus dat werd een beetje op mijn maag gespeeld. Dus werd ik even niet zo lekker. Maar ik heb dus ook bloed geprikt, wat jullie hebben kunnen zien. Dus mijn medicijnen liggen al klaar. Ik weet niet wat er aan mijn hand is. Maar dat gaan we zien. Even zo meteen Lady meenemen. Medicijnen halen. En ja, komt ook wel weer goed. Hè, Leid? Ja, en meisjes. Alles komt wel weer goed. Onze laatste rondje voor vandaag. Ja, onze laatste rondje. En daar hebben we onze mooie vriendjes. Yep. Daar hebben we de twee meiden. En daar hebben we Ro. Die is een beetje moedjes. Dit is mijn eerste keer dat ik hier in onze wijk, dat ik ze zie controleren op en op de avondklok. Dit is de allereerste keer. Kijk. Ja. En met het bolly bij me. En achter. Die kennen jullie wel. Ja, precies dat. Nee, gras op. Kom. Ga hier het gras op. Kom maar. Ja. En ik hoop dat jullie heel erg genoten hebben van deze vlog. Dus als je deze vlog nou leuk vindt, ik zou zeggen, doe het belletje aan. Want dan blijf je op de hoogte. En abonneer, want dat is heel belangrijk. Ja. En laat ook gewoon een leuke reactie achter, want dat zou ik heel fijn vinden. Want als ik het niet van me vergeet en ik krijg wat druk, krijg je sowieso een reactie terug.
Dus wie wil dat nou niet? Wil jij dat? Nou, ik zou zeggen, doe het belletje aan, abonneer en reageer. En doe het duimpje omhoog. En dan zien jullie mij morgen weer bij een gloednieuwe vlog. Doei doei!